Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de Boogschutter mensen. Sun, Moon en Rising. Niet vergeten om je Sun, Moon en Rising sign om te luisteren. Bedankt voor de likes en steun en deel deze video's. Het is de laatste maand van het jaar 2016. Het is de maand van december. Die elementen in de maand is water. De vibration is de gehangde man. En dit is fantastisch. De kleur is aqua en de nummer is de nummer 3. En voor jullie, het gaat om harmonie in je leven. De 3 ook uit harmonie. Dus dit is een fantastisch maand, omdat voor de mensen die zijn jarig in december, je krijgt een prettige verjaardag en het geluk komt naar jullie naartoe. Als we bekijken de algemene energie, je krijgt de energie van de raad van fortune. En dit is fantastisch voor jullie Boogschutter mensen. Als we bekijken die cosmic energy, hebben wij de harde, de cosmic energy van de harde. En dit is goed, het brengt jullie balance in je leven. De eerste week heb je mee te maken met de element van de harde en de vibration van de world. En die energie van de world brengt je in de koningin van de pentacles. En de energie van de koningin van de pentacles is dat je wordt gewoon stabiel in alles in je leven en in je financiële situatie. Dus dit is gewoon een fantastische energie om de maand te beginnen met. Als we gaan even verder, we hebben de tweede week. En de tweede week is de element van de lucht met de vibration van de zot. En de zot is die energie waar je gaat even weglopen, sommige, niet allemaal van jullie, gewoon op een nieuwe pad in je leven. It's nieuws. En daarbij de zot brengt je de ogen prinsesje. En dit is fantastisch. Dit is nog een echt goed energie, want de ogen prinses komt in de tweede week om jou wakker te worden naar je intuïtie. Laatste meer naar je intuïtie. En dat is de energie voor jullie in de tweede week. Als we bekijken de derde week hebben wij de element van de harde en de vibration van de hierophant. De energie van de hierophant is een groep mensen dat je moet iets gaan balanceren met. En deze groep mensen brengt je de vier van pentacles. Dus de energie van de vier van pentacles is dat je heel veel wat en je zit het te verbergen. En soms mensen verwachten dat jij je meer gaan uitgeven dat je heeft. En soms is het tijd dat je kiest voor jezelf om wat je heeft om te beschermen. Vanwege dat de vier van pentacles is zoiets als je houdt gewoon geld achter de hand vast en je laat het niet zien. Dus let me hier op in de derde week, want het kan dat mensen willen dat je meer gaan uitgeven aan cadeau en dat soort dingen. En jij moet jezelf je beslissing hierover gaan maken. Als we bekijken de vierde week, we hebben de energie van de vuur. En de energie van de vuur heeft de vibration van de duivel. En dit is fantastisch voor jullie. Want de duivel energie helpt je wel, omdat je krijgt de energie van de 6 van pentacles. En de 6 van pentacles is dat sommige van jullie zal geld krijgen. En dit kan in de vorm van cadeau, want het is de week van kersen. En sommige zal uitgeven. Dus het is geven en nemen in de vierde week voor jullie. En dit is fantastisch, want de 6 of Pentacles is altijd die energie van geven en nemen. Als we bekijken de laatste en vijfde week van de maand, de energie is nog een vuur-energie. Dus dit is fantastisch. Het is een goede week voor jullie in de laatste week. En de vibration is de zat. Die zegwagen. En als we bekijken de energie van de zegwagen brengt je in de vijfde week de haas van cups. En dit is fantastisch, omdat de energie van de haas van cups is gewoon heel veel liefde komt naar je toe. En weet je, dit is een fantastische energie. Ik vind dat dit is een van de beste kaart in de deck. Vanwege doordat de haas van kop is altijd grote liefde, maar veel liefde die komt naar je toe. En dit is echte liefde. Dit is geen, weet je, nee, dit is echte liefde komt naar jullie toe. Als ik bekijk je hele maand,
zie ik dat jullie hebben mee te maken met, weet je, die koningin van Pentacles in de eerste week dat komt. Je wil je financiële situatie gewoon in balance brengen. En dit is best wel goed. En in de tweede week, je gids en die wil dat je luistert meer naar je intuïtie. Dus let me hierop, je moet wel naar je intuïtie luisteren de tweede week. In de derde week, je hebt de situatie met de vier van Pentacles, wat je kan weet je, een mens wil dat je meer gaat uitgeven en dure cadeau kan kopen wanneer je moet even nadenken voor de volgende jaar. Want het nieuwjaar begint binnenkort. Dus ik zou zeggen, laat mensen even denken dat je bent een beetje, ja, je geeft niks uit, maar het is goed. Het is beter dan je beschermt jezelf en je geld in deze week. Vierde week, je hebt de zes van Pentacles. Dus sommige mensen zal best wel geld voor cadeau of help krijgen in de vierde week. En dat is fantastisch. Sommige zal ik geven aan andere mensen. En weet je, de geven en nemen is best wel goed, omdat je balans, je karma en je balans ook jezelf. Dus je brengt jezelf in balans met geven en nemen. En in de laatste week in je eindejaar met de as van kops. En dit is gewoon een fantastische tijd voor jullie. Dus jullie moeten gewoon hiervan genieten. Want het jaar 2017 zal beter voor jullie. Je focus in deze maand. Jullie focus zal dan nog die ridder van, nou, die koningin van de staven. De energie van de koningin van de staven voor jullie is gewoon fantastisch, omdat het jullie eigen energy vibration. Dus dit is een krachtige energie en dit is gewoon fantastisch, omdat je eigen energy vibration is in de maand samen met jullie energie. En dit is best wel goed, omdat dan vibrate je in je eigen energy vibration van de passie. Je gaat uit naar de passie, wie je bent als een persoon. En dit is fantastisch. Ik wens jullie prettige feestdagen en een prettige jaarwisseling als jullie willen. En lezen in 2017, Energy Vibration lezen om te weten wat te verwachten in het nieuwe jaar. Dat kan je bestellen op onze website. En iedere maand, voor het hele jaar, krijgen jullie iedere maand je personalize. Omdat dit is gewoon een algemeen lezing. Dan krijgen jullie een personalized lezing. Iedere maand van het jaar 2017. En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun in dit jaar. En ik wens jullie een prettige nieuwjaar. En ik spreek jullie volgende jaar. Welcome. This is de laatste laatste week van de december 2016. En het is de week nummer 52. Nou, ik wens jullie de allerbeste wensen en een prettige jaarwisseling. En bedankt voor de terugkomst, de steun, de support. Delen deze video's en het is fantastisch. Niet vergeten, even kijk, als je hebt spullen dat je hebt niet voor een jaar gedragen of zo, geef ik even weg aan mensen. Omdat de laatste tijd hier in Nederland, er is veel mensen die hebben spullen nodig. Het is kerst niet vergeten om even wat om te geven. Het is een moeilijke tijd voor sommige mensen, dus deel even wat met andere mensen. Als ik kijk eens even verder, hebben wij die energy vibration van de orbs en we hebben de energy van de seraphim angels. En normaal, ik laat de kaart daar. De seraphim engels zijn fantastische engels. Als je bent een vrouw en je houdt gewoon van gerust rond jou, vraag altijd op de seraphim angels. En de engels van de Seraphim zal je gewoon steunen in deze tijd, oké? Het is een prachtige tijd om ze even binnen te riepen. Als we bekijken die energie van de goddesses, we hebben de energie van je manen. En zij is een Brazilian African goddesses. En zij grant je je winst, oké? Dus dat is deze goddess
komt op op 31 december. En zij grant je gewoon een winst voor de New Year. So it says, ze helpen je je winsten te manifesteren voor de nieuwe jaar. Dus dit is een fantastic goddess voor iedereen hier mee te werken met. Volgende energie dat ik heb, het is die energie van Lashim. En Lashim is ook een goddess. Lashim brengt financial abundance in je leven. Ze laat altijd de flow van financial abundance in je leven. Dat betekent dat je altijd geld in je leven. Zij brengt dat energie van je financiële situatie. Dus het is best wel leuk. Het is een Hindoe goddess. Het is eigenlijk een ascendance master. Dus gebruik Lashim in december, omdat zij is een heel goede goddess die ascendance master of goddess, hoe help jij? Omdat die energie van je winsten zal ze doorbrengen. Als we bekijken die andere energie, hebben wij die energie van de Archangel Metatron van de Atlantiënse engels. En hij is fantastisch. Je moet altijd, als je riep hem op, vraagt hem om de oranje ray, oranje en golden ray te flow door jou, oké? Dat is zo fantastisch. Je voelt jezelf zo lekker. En als jij heeft een winst, een miracle, een miraculous oplossing naar situatie in je leven, vraag hij, want hij helpt je daarmee. Hij is ook een ascendance master en hij is ook een engel van Atlantis. Als we bekijken de laatste en final energie, dat is die energie van de lucht-energie. En dit is fantastisch vanwege doordat we zijn in de laatste maand van het jaar. En dat is wanneer we kunnen spoelen manifesteren in ons leven. En dan pas in de spring, in de voorjaar, dan zie je wel dat winst en je droom begint uit te komen. Dus vraag gewoon de lucht om engel, liefde en vrede te stralen aan iedereen. En dat is fantastisch. Je hoeft geen cadeau te geven als je hebt het geld niet. Maar je kan even vragen om vrede in de wereld. Je kan even vragen om vrede in Nederland. Je kan even vragen dat iedereen heeft wat te eten in Nederland. Je kan even vragen om iets goed voor humanity, voor de mensheid. En dat is ook iets wat je krijgt, gewoon iets terug van de universe als je vraagt zulke dingen. Ik ga zeggen tegen jullie, ik stuur jullie heel veel liefde. En ik wens jullie een heel prettige Santa Claus, voor wie vieren Santa Claus. En een heel fijne kerst en een gelukkige jaarwisseling. En ik spreek jullie volgende jaar. Namaste.